Ik denk dat jullie het niet leuk vinden omdat het goed is, maar juist omdat het slecht is. What a coach! What a saver! Je hebt zo'n feestje wat zo binnen het We hebben allemaal wel, denk ik, ervaring met het spelen van instrumenten. Maar we hebben allemaal besloten eigenlijk om te gaan doen wat we niet kennen. Dus ik ben gewoon zingen, maar ik kan totaal niet zingen. Vincent kent heel goed gitaar spelen, maar dat drumt. Lisanne is dus bas gaan spelen, maar die had nooit een instrument aangeraakt. Het idee voor de Limburgstalige punkband Schwieg werd eigenlijk bedacht als grap tijdens een dronken avond. Maar dat leidde toch al snel tot een repetitie en een eerste optreden. Dat bleek een onverwacht succes. Ja, het waren 3 uur s'nachts. 3 uur s'nachts, ja. En toen verklaar waren we en mensen zo, oké, iedereen moet naar boeten, maar iedereen wilde gewoon meer nummers, dus iedereen bleef staan. Wij loestert hierheen. Dat vragen we ons ook soms af, maar we hebben denk ik wel wat fans. En ja, we proberen wel een beetje teksten te maken die gewoon over het Limburg van nu en dingen die hier spelen en zo. Dus ik denk dat jullie dat wel leuk vinden om dat een dialect toch te horen. Vroeger wou ik altijd wou ik niet per se dat het nu opviel dat ik uit Limburg kwam. Als ik vroeger naar de camping ging of zo, dan schaamde ik me ook een beetje van mijn accent. Maar wie ouder ik word, wie meer ik eigenlijk ging denken van, het is eigenlijk echt heel vet dat we dat hebben en dat we onze eigen taal hebben. Ik ben er eigenlijk steeds trotser op gaan worden dat we dat hebben. Ik ben het steeds chiquer gaan vinden. En dus wordt er nu hard gewerkt aan een nieuw album. Met daarop onder andere deze potentiële hit.